Gaatse's Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Ik weet nog het moment dat ik de gig, of tenminste die tune voor de eerste keer, ja, ik gewoon piekenvel. Echt. En daar gaat mijn gig eigenlijk hoe de gig, die gaat hoe de gig. Eigenlijk wat ik hier in Oosterhel betocht, maar ik zie het van de morgen thuis op een bank. En ik denk, de meesten die hebben het in de gaten, wat is er al je afspelen hier bij Sim de Radio. Hoi, Dennis zit het te zien, denk ik, het gaat al heel makkelijk. Maar het is echt een heel team van meesten wat daar elke week mee dwaande is. En ik denk, ik kon je naam nemen en net een heel emotioneel verhaal al hingen. Maar ik denk, dat wil ik toch even vertellen. En dan ga ik even een lief verhaaltje van maken. Ach, nou, ik ben nieuwsgierig. Sim de Radio 2015, hoe was het? Ik had 2 dingen bij mij, die had ik aan beide nodig. God. Het eerste waar ik aan denk is gezelligheid. Gezelligheid met een hoofdletter G. Lekker ongecompliceerd lachen. Maar laat ik beginnen bij het begin. De eerste gig. Ik smolt weg bij het eerste keer horen van mijn tune. Gewoon een eigen tune. Piekenvel. Maar ja, dan komt het. Is het wel grappig? Gelukkig weet ik zelf ook wel dat dit verhaal van vandaag de prank volledig mislaat. Maar toch bazel ik nog even verder. Bouke, hier eerder helaas net. Nee. Bouke, de man waarmee ik ik herhaal de eerste keer een foto heb gemaakt met mijn selfie stick. Onvergetelijk. Bouke, als lustig. Die foto stuurt me naar het kastje. Echt, werkelijk. Natuurlijk zijn er veel namen die ik zou moeten noemen. Want zo'n radio draait op een heel team. Maar door namen te noemen, heel filosofisch. Maar door namen te noemen zou ik andere namen tekort doen. Ik denk, ik hier een liedje maken. Ik denk Jaap en Jaap en Jaap. Moeilijker te lezen. Ja, snappen we. Maar ja, nou is Hans aan de beurt natuurlijk. Hè? Hans. Hans is een lekker enthousiast persoon. Die uit enthousiasme wel eens wat roept. Ja, zonder er eigenlijk beneden te denken. Zoiets zoals iets met een bakfiets. Het complete verhaal is mij ontgaan. Maar wel weet ik dat Hans een man van zijn woord is. Hij komt je gewoon ophalen. Plus 30. En wie staat er bij je voordeur? Hans Bosma met een bakfiets. Vind ik geweldig. Dat is wel karakter. Maar nu. Wat is de gig van deze week? Was dit het? Of komt de gig nog? De gig, die komt nog. Mooi. Hans, dankjewel, Gaatse. Oh, nee. Het is een echte Yamaha. Het is een Morkfluit. Nee. Dus toen zei het van een weekend dat toen een heel mooi festgespeeld. Dus ik kom even naar die ta. Met een heel mooie Morkfluit. Ik ben er zo erg van. Ik zie ze elke keer met dingen. Gadverdarring, dan moet ik daar weer onder zitten. Och. En nou, met die repertoire. Oh god. Ik heb maar 1 repertoire. Toen ik vroeger op school zit, mag ik even zien hoe dat ik wel weet. Dit is trouwens de gig. Dit is de gig. Het gaat op die gigs. En live in de studio, dames en heren. Live in de studio, live op het speelplaats. Hans Bosma. Oh god. Op de blokfluit. Nou, ja. Wat zeg je van een kip en in mineur? Ja, zei iets weer. Ik wil mineurstemming, hè? Ik zet gewoon terug. Ga ik weer maar is die 2 bovenste vingers erop geworden? Ja? Ja. Nee. Die zet ik direct zo lang op herkennen. Nou, daar weer hem toch? Daar weer hem. Ja. Ik word kanaal. Mooi, hij kent er om in nou net. Officieel is net iets van mij, officieel. Officieel net? Nee, we hebben hier een blok voor het lijst, maar ik ga nooit betalen op Squangen. En je gaat nooit wat sturen, dus officieel is het net iets mijn eigendom. Dus als je nog een blokfluit mist, hè? En je wil in haar met Gaatse op fluiten hebben, nou, dan mag je even bellen, denk ik. Nee, maar dat is heel gek. Ik ga toen blok voor het lijst en ik had het vestje, dat ken ik nog steeds spelen, dus ik dat best. Oh! Maar dan hier we... Ja, nou moet ik het niet erg. Oh, Willem, was even naar doekje. Ja, ik kan misschien maken. Ja. Axel. Ja, en dan hier we een presentatie. Ja? En dan moesten we dan vastspelen voor al je heiten en memmen. En nou ja. Goed. En dan werd heel fanatiek en dan kost dat heel wat oefenen, hè? Ja, dat klopt. En dan had dat sabbat oefenen, dan vier dat nooit weg. Kreeg je een toneelstukje met kerst en dan wie ik Jozef en Maria. Maar die tekst die wist dan precies, hè? Ja. Niks met dit vestje. Dit ik heb het dus nooit met blokfluit horen. Midden op een pleintje staat een tring en treintje. Daar komt hij, hè? Ja, oké.
Nou, jawel, applausje, Ik jawel. pakte de blok voor het Nieske thuis. Ik heb hem gepakt en in hier, dan speelde het wel. Dat had toen zo vaak oefenen en dan wist het tekst door de dwan en ik woerde het de holle dwan. Wie dat echt zo'n langwerpig boekje dan? Ja, Is dat nog? ja, en dan stierde zo'n fluit op in het lang. Onder Want de wij zijn vierkant. ongeveer even Dat van oud, die dus ik denk dat wij hetzelfde... Hetzelfde boek hoor. Hetzelfde boek gewoon, ja. Ik Dus wil direct heel niet. graag dwarsfluiten, maar Nou. ik moest eerst... Nou, maar tak hem hier en dan ben ik aan de dwarsfluitje. lijn. Dus doe kerstnek. Nee, ik ken het net meer. Toen Nee, Ian Blaasje. Ian Blaasje. Kom Dit op. is meer zo'n Kom op. vredespijpen dit nou, hè? Dit is de tweede. Oh ja. Nee, Clea, bedankt. dat Dat weer. ben je helemaal weg. Dat ben je helemaal weg. Jongen. Wie maakt je aan even een foto met een selfie stick? Och, En dan wil ik je leuk bedanken fluit. voor het mooie seizoen Zinderradio. dankjewel. En we Mike, gaan gewoon echt hier leuk. Deze show gaan we gewoon direct al wat beter kennen leren. Dat is echt Ja. heel leuk leuk. toch? Maar zelfs nog barbecue Ja, bij z'n zelf allen. barbecue gewoon. Dat is geweldig. En we moeten nog iets organiseren dat we met het hele zomerradio team Even doen. nice zetten. Even gezellig En ik nice zwaar dat er een gitaar is, dan komt het goed. zetten. Ja, en ik. En ik zal ook even. Dat is mooi. Gezellig. Wie mij ziet er wat van. Gaatse, maar ik dan bij deze alvast zezen dat ik die heel graag bij het volgende seizoen in de eerste aflevering bij je. Nou, dat is best genoeg. Zullen we dat eerst doen? Bam. Bam. Ik vind het stond erop. Hoppatee. Gaatses Gig. En dan worden we met de tune, hè? Ja, dan Oké, zeker. Ja, zeker. We Met We de... bewaren je de tune gewoon. Ja, dat Ik komt. heb nog steeds het belton, maar San Martin had ik aan thuis ben. Het seizoen is die, dus dan dokken we wat nees op. Dan Oh, wil ik echt heel lang niet? lezen en dan poets ik hem wel op en dan zeggen we het belton. Ja? Dankjewel, Gaatse. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.